Liedjes uit de streek en heel veel gezelligheid. Dat is onder andere wat je kunt verwachten van het benefietconcert in Aardenburg op zaterdag 24 januari. Willy Tournois staat samen met zijn band en vrienden op het podium om geld op te halen voor het goede doel. Dit jaar is dat de stichting Zeeuwse Wensambulance. Ik speel ieder jaar voor een goed doel, of minimaal 1 keer per jaar. Van, wat zouden we nu kunnen doen? Dat zou leuk zijn voor de wensambulance. En dat heb ik gewoon aangenomen. En contact gehad op de overkant met de verantwoordelijke daarvoor. En zo is het gepland. Dat het de Willy & Friends Band heet, blijkt wel uit het plezier wat ze allemaal uitstralen als ze samen aan het repeteren zijn. Volgens Willy is het dan ook een soort vriendengroep. Gewoon repeteren ook, ze zingen mee, ze doen mee. Ja, het is gewoon gezellig. Het is niet van, daar iets is wat minder. Nee, we kunnen dat iets beter nog, of we kunnen een keer beter starten of zo. Maar niet van, dat is niet goed, dat moet eruit. Nee, niks. Iedereen staat er gewoon vrijwillig. En met volle spanning en met de zin erin. En kijk, je ziet, iedereen staat er en ze doen volop mee. En dat is gewoon lol trappen, muziek maken en toch zeg maar, geld binnenhalen zeg maar, voor de Zeeuwse Wensambulance. Dus 2 vliegen in 1 klap. Afgelopen dinsdagavond werd in het MFC van Aardenburg al volop gerepeteerd. Maar extra bijzonder was dat het eigenlijk pas de eerste keer was dat iedereen tegelijk aanwezig was. Ja, zo maar nu, ja, dat is de eerste keer. Wel, iedere dinsdag was het eindlooprepetitie. Dus de dinsdagmiddag en dinsdagavond komen ze gewoon bij mij in de studio. Kon ze komen zingen. En soms hebben we wel geprobeerd om met heel de band, maar dat lukt bijna nooit, want iedereen aan het werk En nu hebben we gezegd van 1 dag en volgende week vrijdag nog een keer en zaterdag optreden. Maar waar komt die drijfveer van Willy vandaan om dit te doen? Want het is niet de eerste keer dat hij zo'n evenement organiseert. Al denk ik 30 jaar. Ja, gewoon, ja. Het zit in mij waarschijnlijk. Gewoon, voor mij is het geld niet belangrijk. Het is gewoon, als je ziet hoeveel leed dat er in de wereld is. Ik ben zelf hopelijk gezond tot op een gegeven toe. Dan is je kan niet minder doen, denk ik, dan dat doen. Ja. Dat er geld voor geven of iets organiseren om geld op te halen. Dus we hopen natuurlijk dat we veel mensen kunnen verwachten op deze avond. En ja, heel leuk, denk ik. Een beetje bewegen en we zijn ons